De politie heeft woensdag opnieuw onderzoek gedaan op de plek in Schiedam waar anderhalve week geleden een dode baby werd gevonden. Agenten hebben met honden de bosjes rondom de flats uitgepluist. De bewoners maken zich zorgen. Nou, de politieauto's zijn hier geweest, heel veel politieauto's. Ze zijn overal iets aan het zoeken en wij weten ook eigenlijk niet wat ze aan het zoeken zijn. En we krijgen ook geen informatie hierover. Iedereen wil weten natuurlijk wat aan de hand is. Zoveel politieverkeer en ze zijn overal aan het kijken en zoeken. Dus ze zijn onrustig. Dus het is wel eng. Of er iets is gevonden, zegt de politie in het kader van het onderzoek niet.